En dan gaan we over naar Dree Peters. Dree, wat heb ik nu in beeld? Is dat het rendier van de kerstman? Of wat zijn we hier precies? Ja, wat geweldig hè. Dat zou, ben ik eens zo dat Geer en Hoes wil hebben noemen met die dag. Maar volgens mij ook door het jaar heen, als er een grote liefhebber van is. Het is allemaal verzameld door Henk Zaliger. We zitten hier in de rookkamer van de Plevus. En ik heb hier twee mensen bij mij die zich bestuurslid noemen, maar vooral muzikant zijn, bij Kiekmer. En Kiekmer is de laatste winnaar van... Het LKZH. Ik heb het ooit een keer met mogen bedenken, de naam, maar de Brikste de Nijgeuver. En dat betekent, ja, niet alleen winnaar, maar dat betekent dat je het ook moet organiseren het volgend jaar in 2018. Ja. Maar op de eerste plaats proficiat. Okay. En waar waren het verschillen? Tussen Euk en Jangeren. Maar dat deed je er 18 met of wie deed je er met? Dat deed je er 19 met. En ja, ik ben muzikaalleider, dus laat ik het over de muziek zeggen. Ik vind dat we fantastisch hebben gespeeld met z'n allen. Dat zou ik ook zeggen als ik muzikaalleider was. Geweldig. Ja. Maar wat had je gespeeld? Wat had het zo de lui aangesproken, de jury en zo? Ja, vrij een medley met allemaal nummers die met het thema dansen te maken hebben. En ja, het slaat aan, het vrij elkaar goed te pakken in de muziek. En ja, het was gewoon een show. Ja. Ja. En ik heb begrepen, bij die show waren natuurlijk ook geweldige kleren, hè? Want het is niet alleen muziek maken, maar het is ook show, hè? Absoluut, dat moet ik even zeggen. Als vrouw van de kapel, maar als mannen kunnen trouwens ook heel goed showen vele dagen komen. We hebben om het jaar een nieuw pakje, zeker met het LKZH, dan willen we vergeren een nieuw pakje. En dit jaar heb je voor hele chique ja, felgeel en powerkleur en fuchsia. Iedereen maakt dan, of leut dan zijn eigen pak maken. En heel veel dank trouwens voor met name een aantal dames die ons er geweldig bij hebben geholpen. Want voor zorgen er weer puigoed, echt. En dat heeft zeker met geholpen. En zo'n gesminkte gezichten natuurlijk, want dat hoort er ook bij, er zin van. Dan maakt het plaatje compleet. Ja. Dus, goeie grimeur, mensen die ideeën hadden voor de pakken te maken. En dus eerst mannen en vrouwen. Mogen we even weten, wie is de samenstelling van u? Wie voor mannen zijn het? Of vrouwen zijn het? 50-50 zo gaat, hè, denk ik. Ja, we zijn met 23 man, 22 wat we nu met hebben gedaan. Ja, zo half om half. Het zal niet op 1 of 2 goed komen, maar het is een goede mengelmoed. Ook qua leeftijd. Zo begin 20 tot ergens midden 40. Dan ja, een leuke groep. Ik verbaas me over dat. En dus hier in Zwamen, maar lees 4 zaterdag in. Spel ik even de boeken nog niet eens met tellen, hè? Ja, dat is Zwamen eigen. Zwamen is een dorp van onder andere muzikanten, dus dat is ook bekend om. En ja, dat is ook geweldig zo, en zeker met de vastelavond. Dat ze elkaar overal treffen en eens een keer een neutje met elkaar met blues. Maar ja, is iets wat uniek is en wat zeker ook behouden moet blijven. Dus ja, hopelijk komen er steeds weer een nieuw bloed, ook in Zwamen. Hè? Dus ook voor zijn LKZH. Dat is al de tweede keer dat we het in Zwamen... Nu bloed moet je zelf verzorgen. Ah, zeker, dat zijn we al goed met de drie. Ik wil zeggen, Bram, doe maar voor de noten zorgen, die moeten we nu bloed zorgen, meneer. Joes heeft er al 3, dus dat is wel even zat. Ja. Dus toen best al het kwantum met... Goed, als het gemiddeld 3 is, dan heb je straks 4 kapellen, geloof ik. Ja. Bram, vertel nog even over ja, want dan kom ik op het idee, geschreven. Had je het vorig jaar ook al met gedaan? Nee, om het jaar zien van midden doen, sinds 2011. Ik had nooit eerder gewonnen. Nee, we zijn tweede geworden, we zijn derde geworden. Het publiek heeft ons nog een keer een prijs willen geven. Ja, en dit jaar dan eerste. Maar dan kun je met het grote verhaal. Dan werd je eerst, en dat is enige keer in Zwamen al geweest, hè. Dan is natuurlijk de vraag, en hoe moeten we het gaan organiseren? En hoe? Dat is natuurlijk de grote hamvraag, hè. Dat is inderdaad een van de grote hamvragen. Samen met het wanneer. Dat zijn de 2 grootste puzzels die we zelf nu nog hebben. Maar wanneer is al die november, of niet? Dat zeker, dat is ons streven. Het laatste weekend, of dat ervoor, daar zien we ons nog de nek over in breken. En dan die locatie, ja, dat zei ze goed. Het laatste weekend is, als het weekend de vuur pakt, zijn het Christen natuurlijk een BCL treffen. Dan zit je dan met in een knuip. Ja. Het laatste weekend zo natuurlijk, gaat makkelijker zijn. Ik zeg het maar even, hè, als carnaval is zijnde, van zoals minst. Ja, want altijd het tweede weekend na de 11e is het BCL-treffen. Dus even kijken op die agendas wie dat vult. Maar goed, de vorige winnaar uit Zwamen, wie waren dat ook alweer? Dat was Joekskapel Kapotmakerie. Maar die zijn helaas niet meer bij elkaar, maar we hebben wel een paar leden daarvan bij ons kinderen. Maar die hebben dit in Zwamen georganiseerd? Ja, die hebben dat in Zwamen georganiseerd. Op het evenemententerrein in de Hufkes is dat in Zwamen. Ja. Achter de Merit. En daar toen een tent gestangen, ja.
Maar die moeten toch, ja, wat ik begreep, zo'n kampioenschap trekt toch tussen de 1500 en 2000 mensen. Dat klopt. 2000 mensen. Ja, dat klopt. Daar kom je het op af. Gelukkig wel. Ja. Dus hebben ze een megatent nodig. Daar kom je te staan. Ja, dat is wel de bedoeling. Maar die past daar. Ja? Ja. Dus het streven is in Zwamen te blijven. Toch wel, hè. We zijn een Zwamerkapel, dus eigenlijk willen we dat toch het allerliefste. Maar goed, we zien waar dat dus gaat brengen komend jaar met de organisatie. Dus ja, het zijn allemaal nog open. Zorg dat je die stichting in Palu hebt die met de voet aan het vuur zitten in de politiek. Niet alleen coalitie, maar ook oppositie. Dan hebben ze de meerderheid hebben ze in de politiek met. Gewoon even in het comité van aanbeveling. Hè. Hoeven niets te vertellen, hè, want dan gaan die daar gewoon met blazen. Goed, Bram, nu even de data weten voor geprobeerd in Zwamen natuurlijk. Je mocht dan zelf niet meer doen, dat denk ik geval. Nee, dit jaar niet. Er komt wel de winnaar van vorig jaar, dus die wat dit jaar georganiseerd hebben, die komen bij ons openen. En zelf hen te moe steken en gaan doen. Werken. Maar dus steeds de gemeenschap van Zwamen onbekend als het erom gaat. Zien ze er of niet? Absoluut, en daar gaan we natuurlijk oog op hopen nu. Dus het komende jaar zullen we zeker beroep op gaan doen. Dus we hopen dat iedereen een steentje bijgedragen, zowel in de tent als met helpen, vooral ook vooraf. Maar we komen nog heel nog van ons. Eigenlijk hoor je hier een oproep aan de Zwaamse gemeenschap. Jullie die goed kunnen tappen, glazen kunnen ophalen, rond kunnen brengen. Dat verhoor ik hier. Klopt dat, Loes? Absoluut, absoluut. Je kunnen zich bij info@kiekmer.nl opgeven. Oké, zeg het nog één keer. info@kiekmer.nl info@kiekmer.nl. En Kiekmer is niet met een A, wie dat er een muntje schrijven, maar met een mer, hè. Ja. Met een dubbel, nee, met één E, hè. Kiekmer. Kiekmer, ja, kiek hebben we allemaal hetzelfde. Gewoon voor daarop kijken. Wat kunnen ze de lu nog metgeven? Vooral muzikanten in Zwamen. Wat moeten ze doen? Ja. Aanmelden bij die anderen, zodat voor een Zwamen het niveau hoog ga je. Nou, om eerlijk te zien hebben we voor in de leeën stop, dat klopt. Ja. Maar als we de jeugd van Zwamen willen zeggen, nou dan ga ik vooral naar de harmonie om noten te leren lezen. Of het trommel- en fluitenkorps, sorry. En maak vooral de muziek de komende jaren ook nog sterk met de vastelavond. Ja. En is nu volgen met de georganiseerde vereniging, de harmonie. Zijn die er blij met, of het fluitenkorps met gezelschappen? Voegt dat iets toe? Of zeggen ze, nu slepen zoals de muzikanten weg? Nee, over het algemeen is er een goede samenwerking. En is er ook over en weer gaat van die leeën herkenbaar. En ja, met de vastelavond zelf gaat de harmonie en fluitenkorps gewoon niet nergens her. Dus dan kennen we ook een vrije de straat op. Dus dat voegt wel iets toe? Zeker. Zeker. Maar ik zoek in het Blijtje, in het Zwamer Blijtje, zoek ik al dat één gezelschap dringend om muzikanten vroeg. Ja, dat klopt. Heb je gezien. Het komt wel dringend. Nou ja, die zijn wel op zoek naar jong bloed misschien. Ja. Of nu bloed misschien, mag ik zeggen. Ja. Ja, goed. Dat kan. Ja, een leuke kapel ook bijeen. Zeker als een leuk neutje was met blazen, dan zou ik zeggen, gang terug. En ook met, ja. Ja, dames en heren, dat is het eigenlijk. Van Kiekmer, die hebben dus getemeld. Die hebben een berg werk voor zich, voor de komende tijd. En we zijn heel erg blij dat we hier in de rookkamer een bank hebben gecreëerd. Bij de Plevus. Henk heeft een hele hoop attributen hangen. Het is oergezellig. Misschien wel de gezelligste café van de hele regio. En dat moet vooral ook zo blijven als herinnering aan Henk. En laten we weer in ieder geval veel succes wensen. En ik ben heel erg blij dat het weer naar Zwamen is. Dus als het in Zwamen is het ook een remunt. Dan genieten we er zelf ook van. Veel succes. Bram, du wilt zich het zeggen? Ik wil toch ook nog wel even de mensen laten weten dat we op 30 december een receptie organiseren. Omdat we het gewonnen hebben. En volgens mij mocht er af en toe ook wel een handje bij. We doen van 11:08 tot 11:10 is de receptie. En daarna maken we er gewoon nog samen zo'n feest van. En waar? In het Cassotje op Meerstraat. En dan komen we er flink tegenaan. En het Cassotje heet hier nog een muntjekastelijn? Ja, Ron van Seerda. Dat wil ik wel even gezegd hebben. Aad Prins bij de Donderpul. Ron van Seerda in het Cassotje. Oké. Nou prima. En als het daar druk is, dan hebben de andere kasteleins op de marathon nog plezier van. Of niet? Zo werkt het. Hey, veel succes. Dus 13 december van 7? Van 11:08 tot 11:10. En dan nog feest. Ja, sowieso. En van tevoren feest. Hartstikke bedankt. Dit was het vanuit Plevus in Zwamen. Over Kiekmer gesproken hebben. Die zich het volgend jaar, waarschijnlijk het laatste weekend van november, gaan bezighouden met het kampioenschap van 2018. Het is heel erg bijzonder dat het voor de tweede keer in Zwamen wilt. Dat betekent dat hij heel veel kwaliteit is als het gaat om muzikanten. En dan moeten ze vooral in Zwamen zo haaien. En dan kan ik toch het nu zeggen. Kijk naar TV11, want dan zie je zichzelf. Tot de volgende week.